gebergtesoers, of zoals wij plegen te zeggen in Houtgedin in de Boel. Een speciaal welkom naar onze sponsors, die ook ons deze keer wel allemaal financieel hebben ondersteund en zorgen dat we toch elke keer een revue kunnen blijven maken. 6 jaar geleden, 2018, hadden we een revue, de laatste revue in het Hubertushoes. En toen zijn we vol enthousiasme zien we begonnen aan een nieuwe revue voor 2020. En die zo komt binnenrijden. Nou, vlak voor de première, we moesten die bij de voet stellen en later zelf afgelast. En de devies gewoon, hij komt binnen, iedereen zei blijf binnen. En dan wordt totaal het begin van een nieuwe periode. 2022 kost er ook in de revue opvoeren. En bij ons binnen in de vereniging wordt natuurlijk constant gevraagd en hoe. En uiteindelijk hebben we besloten om voor dit jaar een nieuwe revue te schrijven en volledig opnieuw te produceren. En die komt gedaan dadelijk zijn. Voordat we gewoon beginnen, even nog een huishoudelijke mededeling. Op de eerste plaats natuurlijk ook telefoontjes of die uitstand of de vliegtuigstand. En in geval van calamiteit of een ontruiming, dan is rechts aan de rechts van de bar is een nooddeur en hij door de deur rechtdoor in de kleine zaal, daar is ook nog een nooddeur. Op de tafels heb je de bestellingen, tijdens de revue de bestellingen doorgeven aan de bediening. In de pauze is de bar achterop en is de bar en de café is ook op. Nou, de rest moet ik te zeggen van, ik wens ook een hele fijne avond, veel plezier. En dan ga ik nou het revue-orkest uitnodigen om de juiste toon voor deze revue te zetten. Oké, bedankt en een fijne avond. Dank je. Wat is er aan de hand? We hinken is schreeuwen de ganse land. Het team is veranderd, we komen weer naartoe. We vragen ons gewoon aan u. Want die tijd is niet ideaal, wat meer beter kan. En iedere dag dan weer weer, zo nou we nog altijd voelen van. En de team is nu nog toe. En wat er nog een maand hier in vrede. En toen nog slecht van lichaamsarts. En die gaan niks aan doen. Als we de tijd verdroegen, zien we de kosten die we weer voorschrijven doen. En die over de tijd dus niet nog doen. En dan doen we terug. Wil je iets zeggen? En een snoeit gewasje. Ja, de hageken. Ja.
Wat kan dat nu zo vlug zijn? Geen idee. Goeiemorgen, Jenny. Smakelijk. Oh, wat is koud, kerel. Oh, op het flitsje. Hoi, opa. Hoi, opa. Nou, zo koos het ook niet, opa. Ongelooflijk. Pap, wat kun je stoel zo vlug al doen? Als ik toch nog wel voor de kraan. Wat voor een kraan? De kraan die zou we leren maken. Pap, ik zag tot de haan van die neven. Dat is wel heel maakt. Mam, Ja, wie gaat vrijdag naar school? met de auto natuurlijk niet zo. Ja, dan ga ik niet. Zeker over met de auto of met de school? Nee, ik ga niet net met de auto. En hoe is die vlaai die ik moest metnemen? Pap, ik zag een lekker krop sla. Sla, pap. Mam, Ja, du bent echt zo slecht voor de wereld. Wat? hier, doe de slag. Slecht voor de wereld, voor mij. Ik ben toch verdomme geen knie, man. Ik ga me zo gesticht op een lekker stukje vla. Kun je dat met sla maken? Geen non-idea. Jongens, zo'n tasje net van wat een shot. Scheen op een beetje. Mam, Ja. du stoot echt zoveel CO2 uit met die auto. Ja? Du bent echt slecht voor de wereld. Du bent verantwoordelijk voor de opwarming van deze aard. Ik kom met de fiets. Nee, dat weet niet. Oma kunt die straks halen en dat is niet weinig met de fiets. En ik moet gediend doorheen naar mijn werk. En toch pak ik mijn fiets. En ik ook. Nee, dat is niet. Jawel. Wauw. Wat? Doe eens met een fiets en Virgo met een auto. Tasje net zo aan en snel een beetje. Oh, ik ben echt super koud. Ik ook. Oh, Du bent zo slecht voor de wereld. ja. Du bent verantwoordelijk voor de opwarming van deze aard. En de dood van duizenden dieren. Als we de nood kunnen hebben, dan is ook even het allerbeste met de kraan. Met du uit hoeveel procent CO2 de lucht bestaat? Hoe komst du er weer met? De lucht bestaat voor minder dan 1% uit CO2, hè mama? Ik heb werkelijk geen idee. Het is een schuss op, ik ken het niet hebben op mijn nuchtere maag. Mam, du weet toch echt niks? Oh, het is al 4 uur af, we moeten naar school, jongens. Jongens, dat is echt niet cool, mama. Ik ben een meisje. Man is echt zo ouderwets. Zo. Oh, dus doe lup straks naar opa en oma. Of moet oma dich komen halen met haar vervuilende CO2-wagen? Whatever. En ik ga dus echt niet open. Weet je? Whatever! Je lup straks allebei maar naar opa en oma. En hoe dan auto in. Oh, en hier je jas. En je tas. Dit is toch geen gek van te wennen. En straks schiet de wifi eraf. Ja, jij Netflix dan ook op wifi? Kom
De ene wil dit, de andere wil dat. Hoe is het als je weg bent, ik beklopt. Maak je gek, dan heb ik rust. Ik wil het op en niks aan iedereen komen. De ene wil dit, de andere wil dat. Hoe is het als je weg bent, ik beklopt. Hoi, hoi oma. Hallo. Wat fijn dat je zelf tot hier gekomen zit. Het spaart me weer een hele hoop tijd en pijn in de kneuk. Maar beetje stil. Opa, die ligt na te denken. Ja, oma, Veer moest lopen van man. Dat kwam anders door dat gezever van dich over de wereld verbeteren. Hoe ging dat dan over? Oh, oma, hoe begint dan niet over? Luister, oma, het gaat zo slecht met de wereld door al de vervuiling. En wat denkt man? Die blijft gewoon rondvaren en horen oude vervuilende laden. Geen greintje respect voor de wereld of voor de natuur. Helemaal niks. En de fiets pakken? Hoe maar, dat deed ze niet. En daar kan ik zo koud om waren. Oh ja? Ja. En mijn auto dan? Dat is nog veel ouder als dat van de man. Daar gaan we weer. Oh jongens, meisjes, geen hier. Is de school al goed? Heb je lekker geslapen, opa? Ik heb je van binnenkant bekeken. Ja, oma, ook de auto. Alle auto's. En dan heb ik het nog niet eens gehad over het stikstofprobleem. Daar heb ik ook nog veel last van. Ja, veel brachten de kinderen vroeger niet met de auto naar school. Nee? Nee, die liepen zelf. Even ze klein worden, liep de moeder met z'n net. Maar als het dan regende? Dat was goed voor de pleintjes. Ja, dat pakte voor de paraplu. Oh, maar hij opa dan de auto nodig om naar het werk te gaan? Nee. Ik ging met de fiets naar de koel. Koel? Hij heeft hier een erko op de fiets. Wat stikken nemen? Wij zijn niet met de koel. Ik heb gewoon ingewerkt op de molens aan de kool. Zwarte moel. We gingen met de fiets hier. Oh, dat wordt natuurlijk veel. Oh. Ja. Maar de auto dan? Ja, denk ik goed voor alleen maar als we hem echt nodig hadden. Oh, maar dan wordt het wel heel duurzaam. Duurzaam, wat is dat? Dat wordt ganz gewoon. Ja, gewoon ganz goed voor de wereld. Maar opa, heeft jij dan ook zonnepanelen? Nee, ik heb maar noodpanelen. 1,22 en 2,44. Oké. Ja, en veel groeide ook geen apparaten weg die kapot worden. Niet? Die lieten ze maken. Daar gingen ze nog jaren en jaren met. Wat ze nu maken, ze knoeien. Wat? Oma, ongeveer op de tablet. Ja. Nee, de tabletten blijft gevraagd. Ik heb maar een koetjesreep bij mij. Wat Een is? koetjesreep. Die weet er niks met die poeten, hè. De tablet? Ik weet niet hoe dat nog gebleven is. De logjes nog hier op de tafel. Wat heb ze nu? Dat plat ding wat op de tafel lag. Oh, die is niet dan. Ja, dan heb ik de groente en de boord op het oerlok gesneden. Maar, Die zou wel op mijn toffjes liggen. veel wel op TikTok. Ik heb geen kippen op, ik heb een toeven op. Nee, TikTok. TikTok? Ja. Ik ken maar TikTok van de televisie vroeger. Dan keek ze met de man nog. TikTok op de televisie? Oh, oma, hoe komt dat op? Kent je dat opzetten? Komt dat op Netflix? HBO, Disney, Film 1, Viaplay. De P is op de gang. Ga maar op. En TikTok kost je niet zomaar opzetten. Dat is Nee. gewoon gebeurd op de televisie. Op de televisie? Ja, dan keek ze in de televisie. Yes. Wie laat en welke dagen het programma kwam. En dan ging ze dan naar kijken. Maar moest je dan wachten bis het
goed gezongen wordt. Oh ja, soms moest ze wel een week wachten voordat het programma weer kwam. Een weg? Oh, maar opa, de tablet. Het eerst schreven een lekker stukje vlaai wat de man heeft gegeven heeft. Gewoon niet dat taal verloren. Oké. Ja, flauw. Oh, oké. Ja, wat leuk vind de man dat ze vlagen gebracht heeft. Voor al dat werk aan die kraan. Openen wel kapot beuken dat toen schoon. Ja, zelf gewerkt. Ja. Dankjewel. Maar weet je wat we vroeger gingen doen als we goed komen? Op de televisie. Nee, daar stond de antenne op. We gingen boete spelen. Altijd. Boete spelen? Had je ook maar eens even boete spelen? Ja. Dan zul ik de tupperwarebaks te been. Ik ga straks frietjes halen. Ja, met de tupperwarebaks. Ja, we moeten tegenwoordig toch gewoon betalen voor al die verpakkingen. Ja, dat klopt, oma. Want al die verpakkingen, dat is heel slecht voor de wereld. Want alle plastic komt zo in de oceaan dragen. Ja, vroeger gingen we immer met een ketel of met een curvebak naar de frituur. En de vulden zo staan. Want toen waren er zeker nog geen plastic wegwerpbaks. Nee, en als de ijswagen kwam. Dan heet oma de bak gans vol vullen. Ja, en als ik hem dan nooit echt uit de vriezer wil halen, dan worden er al voor de helft leeg gegeten. Je moest het proberen of er niet door vermogen. Oma, dan word je vroeger wel gans duurzaam bezig. Als ze maar gebed en doen de boete Ja. halen, teukjes Ja. brengen. Hula hoepen. Hula hoepen. Ja. Zakdoekje zoeken. Ja. Ik weet het niet. Ja, heb je nog genoeg batterie? Ja. Heb je bereid? Ja. Ja? Ja. Doe pas op dat ik de kat niet griet. Met dieren in de buimel schiet. Dan met z'n allen doe ik niet. Koepie, doe pas op dat ik de kat niet griet. Met